Timo denkt dat we ze allemaal hebben. LHBTQIA+. LHBT, dat was iets met homo's of zoiets, toch? Ja, het is natuurlijk een hele mond vol en er bestaan ook nog eens tientallen variaties op. Niet zo gek dus dat je soms verdwaald raakt in deze lettersoep. Ik wil geen soep zonder een J. Ik ben JL. En ik ben Timo. En in de Pride Week bij Alleen gaan we in 5 afleveringen op zoek naar antwoorden op vragen over inclusiviteit en de stem van de queergemeenschap in Limburg. En in aflevering 1 maken we je wegwijs in deze lettersoep. Oh, dan ga je wat vragen. LHBT-gemeenschap, Limburg Pride. Ja, de L. De L voor Limburg. Lesbisch. Oh, lesbisch. Oké. Voor alleen nog maar boze woorden die blijven spoken in mijn hoofd. Want iedereen heeft een mening. En iedereen heeft het recht. En iedereen mag zonder na te denken wat. Dit is Jip. Jip is non-binair en heet nog niet zo lang Jip. Ja, klopt. Die legt ons uit waarom. Omdat ik eigenlijk op zoek was naar een naam die meer bij mij paste. En een naam die niet per se een jongensnaam was of een meisjesnaam. Want jij identificeert je niet als vrouw. Nee. Maar ook niet als man. Ik dacht eigenlijk vooral dat ik op vrouwen viel, dat dan de verklaring was dat ik mezelf altijd wat jongensachtiger voelde. Of niet vrouwelijk genoeg in elk geval. Maar op het moment dat ik dan een aantal jaar uit de kast was en daar zeker ook in was en mezelf daarin accepteerde, merkte ik eigenlijk toch dat er nog altijd een stukje niet klopte. En dan komt het moment dat Jip wil uitleggen aan diens familie dat die non-binair is. En daarna ging ik ze vragen of ze andere voornaamwoorden voor mij wilden gebruiken. Dus hen of hun of die diens. We nodigen Jips vader Henk ook uit om daarover te praten. Als ouder van een krachtige dochter destijds nog, ben je nog steeds ouder van een krachtig kind. Dat ze meedoet met dit interview, dat is een voorbeeld. Dat ze er een liedje over maakt, dat is een voorbeeld. Ja, dat je ermee in de krant gaat staan is een voorbeeld. Dat is 1 keer fout, hè? Toch pas. Ja, goed, je doet goed. het goed. Ja. Okay. Moet je daar nog veel over nadenken? Jazeker. En wij hadden altijd wel eens ontmoeting. Ja. En Jip zei altijd, dag vader. En zei ik, dag dochter. Ja, dat is nou niet meer. Een dag kind vind ik zo. Ja, ik bedoel, ik zeg het wel, maar net of er minder warmte op zit. Van binnen zit er genoeg warmte op, maar het voelt zakelijker. Voor mij niet. Dat weet ik. Maar ik doe mijn best hoor. Ja, dat weet ik. Ja, je snapt dat hier nog even over wordt doorgepraat. Het hele gesprek met Jip en Henk zie je daarom op onze website 1limburg.nl. Niet van mij. Trouwens, de N van non-binair is niet direct als letter terug te vinden in de reeks afkortingen waar we het over hebben. Weet je nog? Wat de letters aan zich betekenen zou ik niet weten. Lesbian, gay, Bi. transgender. De Q. Queer. Dat weet ik niet. Geen enkele? Nee. We zijn gewend om voor alles 2 stempels te gebruiken. Vrouwelijk of mannelijk. De letters LHBTQIA+ maken het spectrum breder. De L staat voor lesbisch, dan voel je je vrouw en val je ook op vrouwen. De H staat voor homoseksueel, dan voel je je man en val je ook op mannen. En de B betekent biseksueel. Dan maakt het je niet uit wat er tussen de benen te vinden is. Je valt op een mens. Ik ben bi. En zit je dan precies 50% hetero, 50% homo? Nou, op dit moment meer hetero. We kunnen samen over mooie vrouwen praten, dat vind ik leuk. De T staat voor transgender. Dat betekent dat het geslacht waarmee je geboren bent niet past bij hoe je je voelt. En ik wil gewoon die borstoperatie gehad hebben. De Q staat voor queer. Die term wordt gebruikt voor en door mensen die zichzelf niet willen identificeren met een vaststaande gender of seksuele oriëntatie. I staat voor interseksen, dan ben je geboren met zowel mannelijke als vrouwelijke geslachtskenmerken. En toen zeiden ze tegen mijn moeder, we hebben testicles aangetroffen in uw dochter. En de laatste letter van deze reeks is de A. Deze staat voor aseksueel en dan voel je je niet seksueel aangetrokken tot andere mensen. En ik zie seks hebben altijd een beetje als boodschappen doen. Ik vind het gewoon heel saai en het doet niks met me en ik vind het niet interessant. En eigenlijk missen we nog een letter, jongens, de D van drag. Maar gelukkig kan Tiffany daar iets aan doen. Ik verander de komende 5 afleveringen van Timo naar Tiffany. Ja, dit is niet Tiffany, maar Patty Pam Pam. Maar ik ga wel Tiffany helpen. Oh my god, vind je echt amazing trouwens.
herken mezelf al bijna niet meer. Morgen in de L1 Pride Week gaat het over geaardheid en geloof. Ongeduldig? En wil je alvast meer zien en weten? Ga dan naar 1limburg.nl.